Goeiedag. Goeiedag. Ik wou me gelavend vragen wat je voor aan het collecteren ziet, maar dat is vrij duidelijk. Ja, de vakantie weg. Ja. Ja. Is de... Hi, ik ben Bart Hi. trouwens. Hi. Hi. Ja, Bart, ik heb het heel warm. Ik ben helemaal niet fit. Ik zit onder de paracetamol. Oh. Dus ik weet niet Moet of ik degene ben. Moet ik 10 collega hebben? Ja, doe dat maar. Ja? Ja. Mark, zal ik dan bij dich wat... Zo. Nou, hartstikke bedankt. Ja, geen dank. Dankjewel. En beterschap. Ja, dank je. Hey collega. Goeiedag, hi. Nou, collega, dat doe maar even. Goeiedag. Hi. Hi. Bas. Armand, hi. Armand. Ja. Je zit er ook echt als Armand. Ja, want de meeste mensen hebben er wel genoten met de naam, hè? Ja, maar du zit er ook echt zo van, hij stiert immers. Ja. Ja. Hey, ik vind trouwens wel super cool dat ze, ondanks het feit dat ze helemaal onder de paracetamol zit en niet lekker, dat ze toch iets collecteren. Ja. Dat zijn de echte diehards voor het kindervakantiewerk. Jazeker. Het hart zit op de goede plek bij ons. Kijk, Kijk, nou. dat is een goede ambassadrice. En ze dat maar wet. Ja, En ze dat maar wet. ja. Dus. Je ziet collega's? Nee, gewoon deelnemers van de vrijwilligers. Ja. hè. Dus, Vrijwilligers bij het kindervakantiewerk. ja, klopt inderdaad. Ja. Hey, en wie gaat dat bij jou dan in zijn werk? Meld ze zich vrijwillig aan om te gaan collecteren of is ze aangewezen? Nee, we zijn allemaal lid van het kindervakantiewerkcomité. Dat zijn een man of 12 ongeveer. En die mensen van het comité die waren dan, die hadden iedereen een gedeelte in Steffenswerd om te collecteren. Oké. Dus om de zoveel tijd moet er folders rondbrengen, moet er flyers rondbrengen. En ook collecteren werd de hobby, hè. Ja, ik heb ook wel eens gecollecteerd. Dat vult niet altijd gemakkelijk als ze moest gewoon vragen Nee, dat klopt. om geld. Dat klopt. Ik vond het zeker de eerste keer vond ik dat best wel lastig. Maar gelukkig is het een leuke week en dan is dat wel redelijk makkelijk. Jo. En ik denk dat als ze bij kindervakantiewerk zit, dan kent ze denk ik ook wel veel mensen in de deurbal, of nee? Ja, dat gaat vrij snel. Ja. Als ze de kindjes kent, kent ze de Ja, elders ja, ook. Ja, dat gaat vrij snel inderdaad. Ja, en soms ook als we folders rond moeten brengen. Nou ja, als je het zoontje gewoon met en dan leiden we hem al gewoon op dat er met kind gewoon, hè. Kijk, jong geleerd Ja. is oud gedaan. Ja. Wie oud is het zoontje? Dat is 9. 9. Wie had er? Kars. Kars. En vindt Kars dat leuk om dan met pap mee te gaan? Ja, dat vind ik leuk. Ja? Ja? Als ze maar niet dreigen. Oké. Kars is een mooi weer Ja. flyeraar. Ja. Hey, en wat voor activiteiten doet je zoal? Nou, we hebben een periode van een week of 6 in de zomervakantie. Nou, eigenlijk iedere week doen we 2 tot 3 activiteiten. En dat varieert van een bustocht naar de Efteling, naar Dipidoo. We hebben een opening met een westernstijl met springkussens, etc. Er zit een picknick bij, er zit van alles bij eigenlijk. Wordt er ook geknutseld of getummerd of gebouwd? Nee. Er zijn wel spuitwedstrijden samen met de brandweer. Dat Kijk. is vaker gedaan. Ja. Dat is altijd een toppertje. Ja, Dus, dat ze lekker naad en vettig kunnen weer. Ja. Dus dat is altijd wel. Dat is altijd Hey, en is doneren of collecteren, is dat ook de enigste bron van inkomsten? Nee, we hebben ook natuurlijk een aantal sponsors. En we proberen natuurlijk ook bij de gemeente te kijken of we van subsidies kunnen krijgen voor bepaalde dingen voor het algemeen. Dus dat is ook allemaal wel redelijk goed. En op het moment dat we een opening hebben voor de kinderen is dat allemaal gratis. Maar dan hebben we natuurlijk wel gedrinken en het eten wat de ooiers kunnen kopen. Dus dat is natuurlijk ook een bron van inkomen. Ja. Hoe ben je dit wel ingerold in het kindervakantiewerk? Ja, via de ooiers op school. Hè. Ja? Die vragen zich wel een keer van God heb ze interesse en dan ga je een keer proefdraaien, ga je een keer proberen. En dan blijkt dat toch heel erg leuk te zijn. Oh. Kost ook een op tijd, maar dat is ook wel heel leuk. Wat is die rol specifiek in het comité? Heb je bepaalde portefeuilles onderling verdeeld? Nee, dat verandert elk jaar wel een keer. Dus dan wordt gewoon gekeken welke activiteiten werden georganiseerd. En dan kun je kijken van, ja, kent ze zich door vrijwillig kijken wij overal in aansluit. Ja. Ben je een echte Stevens Weertenaar? Nee, ik ben import. Ik ben oorspronkelijk van de Slek. Oh, van die Slek? Ja. Niet dus, zo heel wiet weg. Nee, niet zo heel wiet weg. Maar ik woon wel al binnen 20 jaar in Steffenswerd. Oké. Ben je hier terecht gekomen? We worden op zoek naar een oud huis. Nou, dat stond niet te koop, dus we zullen we in Steffenswerd terechtgekomen. En waarom moet je weer een oud huis? Ja, de romantiek van een oud huis, hè. Opknappen en dan mooi maken, et cetera. Ben je zelf een beetje handig? Ja, ik ben redelijk handig. Ja? Dus meestal ook wel zelf gedaan. Oké. Dus dat
Kom maar goed. Was het ingrijpend? Ja, Ja. ingrijpen dan verwacht hij. Hè. In eerste instantie dachten we alleen nu daak, maar er komt nog heel wat meer bij. Ja. Dus, De verborgen gebreken. ja, er komt van alles naar boven. Is het nou kloor? Ja. Nou, een auto's is nooit klaar. Ook wel weer woord. Dus- Maar best ik zo iemand die dan zegt van zo rigoureus verbouwd, dat kon ik nooit meer doen. Ja, Dat 60 nou Ja. met dat. ja, absoluut. Dus in een verbouwing en dan ook in blijven wonen tijdens de verbouwing, dat is toch niet altijd even makkelijk. En wie leuk is dat dan als ze door die hoes loopt of door die hoes kijkt en dat ze denkt van ja, dat we hebben het wel geflekt zelf. Ja, dat is top. Dat is chic. Ja? Ja, nog steeds tevreden over. Dus, Oké. Hey, K69, ja, heb je er nog meer? nee, eentje. Oké, dus je ziet met z'n drietjes. Ja. Dan is het hoes groot staat. Meer dan voldoende. Ja? Er kost er nog wel 2 wie, maar dat hoeft niet. Hey, even zonder namen te nemen, wat voor werk doe je? Ik werk bij Hout en Portreuver in de commerciële binnendienst. Dus, een beetje reclame maken, hè? Dat knippen we wel goed, hè? Nou ja, we knippen niet bij dit programma. Ken je het programma? Ja, ik heb Ja? het eens gezien. Oké. Ja. Ja, nou, dus dan moeten we... Draai je wel om. Ja? Draai je wel aan en toe om. Oké. Oh, dat is goed. Ja, als we de nummer is, nou ja, daar gaan we niet over. Oké. En binnendienst, dus dat is een kantoorbaan. Onder andere. Dus eigenlijk doen we daar van alles. Dus van kantoor tot magazine tot van alles. Wat grappig, dat is toch eigenlijk immers best de een kantoorbaan heet, maar die wel een oud hoesgans verbouwd. Hebben ze dat van vroeger goed meegekregen? Ik ben vroeger elektricien geweest, dus Ah, heel even, maar heel Oké. kort. En dan al lang in de grafische industrie gewerkt in uw Gansgedanges. Dus, oké. ja. Dus ik ben redelijk handig wat dat betreft. Ja, en waarom carrière move gemaakt? Woest Ik je hoor niet? gewoon Gansgedanges een keer. Wauw. Ja. Dat vind ik altijd chic als mensen dat durven. Ja. Want daar is wel lef voor nodig. Ja, nou, gewoon doen, hè. Ken lukken, ken mislukken, dus het is beter die keuze gewoon maken. Ja, maar ik vind het knap Ja. dat ze durft. Ja. En dat ze aan een hoes durft te beginnen om het gaans op te knappen. Wat zien die mensen in het leven allemaal? Nou, ik denk dat ik redelijk tevreden ben hoor. Dat is belangrijk dat ze dat kunnen zien. Ja, nog wat meer reizen als je het kent. Dat is vind ik leuk. En vooral gewoon lekker tijd met gezin doorbrengen. Ja. Dan ben ik heel tevreden. En reizen ook met die gezinnetje? Ja. Ja. Wat staat nog bovenaan de bucketlist? Australië. Ja? Dat staat nog redelijk hoog. En dan ook echt de outback in? Ja, met alles erop en eraan. Oké. Dat staat nog heel hoog. Dus met rugzakken of een campertje huren? Of, Ja, een campertje denk ik wel. Camper. We hebben nog wel gereisd, maar dat staat nog wel heel hoog. Oké. En dan een mond of zo? Ja, liefst gaat langer, maar ja, dat krijgen we niet geregeld meestal. Hè. Dus, maar als ze zo wiet gaat, dan moet ze toch minimale wegen 4 gewoon, denk ik. Oké. Ja, dan hebben ze nog maar een fractie van dat land gezien. Dan hebben ze nog niks gezien. Hè. Wat is die leukste reis geweest? Oh, ik denk, nou, het zijn er wel meerdere geweest. Ja, dus, Waar hebben ze hele fijne herinneringen aan? Costa Rica, Vietnam. Dus, maar goed, ook 4 weken in Italië met gezin, dat was ook heel fijn. 4 weken? Ja. Dus het kan toch? Het ken wel, maar... Toen had je een andere baan. Toen had je een andere baan, ja. Ja. En 4 weken in Italië, wat heb je toen gedaan? Ja, heel veel. De bedoeling was een rondreis, maar we zijn uiteindelijk bij een camping blijven plekken. Serieus? Ja. En van de auto hebben we heel veel gedaan in Italië. Dus we zijn wel naar Rome geweest en naar Napels geweest, dus we hebben wel heel veel gezien toen. Oké. Goh. Dus dat was wel heel leuk. Ja. Dus daar heb ik heel veel goede herinneringen aan, omdat het vooral met het gezin was. En als ze 6 verre reizen, ja, Florida is natuurlijk chic, Amerika is chic, Canada is chic. Ja. Dus En wie oud was Kaars toen je 4 weken in Italië we was? worden 3,5. 3,5. Nou, dan moest ze nog wel, dan heeft ze nog wat werk aan. Ja, dan hebben we nog wel... Ja. Ja. En wat vindt hij leuk? Nou, het al ook een beetje een stum in de vakantiebestemmingen? Ja, hij vindt natuurlijk pretparken heel leuk. Pretparken en water. Oké. En gaat pap dan mee in de achtbaan? Ja, dat doe ik wel. Maar dat ben je nog een dag, daar ben ik er wel klaar met. Dus, Ja, en wat vond ze het mooiste aan Costa Rica? De natuur? natuur. Het schijnt echt fantastisch te De zien. natuur, het hele leven aan zich. Zuid-Amerikaanse way of life?
Ja, maar dat is niet, dat zou je mij niet bovenaan, maar dat vond ik wel heel chic toch. Hey, dankjewel Dankjewel. voor het gesprekje Ja. en ja, keep up the good work. Hè? Ja, we doen ons best hè. Ik denk, zonder vrijwilligers draait niks hè. Nee, en zeker voor de kindjes. Ja. Het is Ja, heel belangrijk is dat wel er belangrijk wat dat, voor de kindjes... Ja, want er zijn natuurlijk ook kinderen die niet op vakantie gaan. Ja. Het is wel fijn dat er iets is, Ja. hoe ze toch een leuke ja, vakantie hebben. helemaal top. En zo gaat het tegenwoordig. Hè? Als er geen cash is, dan kan ze altijd nog gewoon... Ja. En als mensen een excuus hebben, ik heb niks in huis, kan ze altijd doorreizen hè.